Nou, wat we hebben gedaan, we hebben voor het eerst in de Caribbean hebben we een patiënt behandeld met een nieuwe techniek. En dat heet conduction pacing. En dat staat letterlijk voor het geleidingssysteem. Conduction is geleiding. De reden dat we dat doen is dat we hopen te voorkomen dat patiënten hartfalen ontwikkelen. Wat we namelijk zien is dat als patiënten veel gebruik moeten maken van hun pacemaker, dat ze een verhoogd risico hebben om hartfalen te krijgen. Dus eigenlijk behandelen we mensen dan voor een trage hartslag en we introduceren een probleem, namelijk dat mensen hartfalen krijgen. Met deze techniek verwachten we dat we dat niet meer zien. De patiënt die komt op tafel voor zijn pacemaker en die kan in principe de dag daarna naar huis. En dat is meer vanuit veiligheidsoogpunt. Want we zien als er problemen ontstaan van de pacemaker-implantatie is dat eigenlijk bijna altijd binnen 24 uur. De dag daarna maken we een fotootje en meten we de pacemaker door en dan kan die lekker naar huis. Ja, nou ik denk dat het echt een toevoeging is op het portfolio wat we al hebben. Want we doen draadloze pacemakers, we doen hartklepvervangingen, dat doen de interventiecardiologen. En ik denk dat dit echt een toevoeging is, met name dus voor patiënten die een pacemaker moeten hebben, maar waarvan we verwachten dat ze veel gepaced gaan worden, dus dat de pacemaker heel actief is. Nou, ik denk dat het heel goed is dat deze modaliteit wordt aangeboden in de Caribbean, omdat ik denk dat je mensen op deze manier beter behandelt. Je kunt namelijk nogmaals voorkomen, dat geldt dus niet alleen voor mensen op Curaçao, maar in de regio, dat ze, als ze een pacemaker krijgen, dat ze hartfalen krijgen. Dus ja, ik denk dat het goed is dat wij dit aanbieden en dat verwijzende ziekenhuizen de patiënten voor ons kunnen insturen, zodat we ze hier op deze manier behandelen. De patiënt voelt alleen als we een incisietje maken, want dat is op de huid. Maar alles wat we in het bloedvat doen en in het hart doen, daar voelt de patiënt niks van. Vandaar dat we ook alleen lokaal verdoven. Ja, je hebt een beetje een blauwe plek kan je krijgen en het kan een beetje pijnlijk zijn. Daar geven we wat paracetamol voor. En dat is meestal binnen een paar dagen weg. Ik ben hier degene die deze techniek doet. En ik doe dat of samen met een van de interventiecardiologen. En ik heb de procedure net samen gedaan met dokter Lindeboom. Well, I'm feeling much better right now, more than this morning. And I really feel happy about the surgery what just done. Yeah, I feel different. Okay, sometimes I feel a little pain, but not so severe, you know. They was very tender. The doctor was, you know, tender with it, and I don't feel much pain. You know, it take about 2 hours, and I lying down there and, you know, accept what the doctor are doing. Wow.